Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met een bericht over de advocaat-generaal van de Hoge Raad. Die stelt: hecht geen belang aan Facebook-posts. Waar gaat het om? Het is een zaak die eerder is behandeld door het Hof op Curaçao, waarin het gaat om de Facebook-posts van minister van Financiën Javier Silvania. En nu zegt de advocaat-generaal van de Hoge Raad in een advies dat berichten van de minister van Financiën Javier Silvania op zijn Facebookpagina geen grondslag kunnen vormen voor belastingplichtigen om daarop te vertrouwen. Dergelijke berichten wekken geen gerechtvaardigd vertrouwen. Met andere woorden, wat de minister, in dit geval Silvania, maar ook in een ander geval, op zijn Facebookpagina plaatst, is niet automatisch wet en regelgeving. Dat zijn zaken die worden geplaatst op een commercieel platform waar mensen naar kunnen kijken of niet kunnen kijken. Maar dat is niet waar je als bijvoorbeeld belastingplichtige op af moet gaan. En daarmee kun je niet zeggen van ja, de minister schreef het op Facebook, dus dan is het zo. En het gaat over een mededeling van Silvania dat belastingaanslagen over 2017 en ouder gecanceld zouden worden. Het is een hele ingewikkelde zaak waarbij een bank al naar de rechter was gestapt omdat ze vonden dat ook zij onder die canceling moesten plaatsvinden. Terwijl de minister had aangegeven dat er verschillende uitzonderingen waren. Maar waar het nu om gaat is dat de advocaat-generaal Peter Wattel in een vordering tot cassatie in het belang der wet heeft gezegd dat eerdere besluiten over die Facebook-post moeten worden ingetrokken. Wat de minister schrijft op Facebook is niet automatisch datgene waarmee je als belastingplichtige volledig vanuit kan gaan dat het zo is. Daar zijn andere manieren voor. Onder meer als een minister iets zegt in het parlement, als hij een persbericht uitgeeft of iets dergelijks, maar niet een Facebook-bericht. Werken aan Caribisch datanetwerk. Dat wordt gedaan door Cinex, die gisteren een persconferentie gaf. Ze hebben zich namelijk eerder aangesloten bij de Caribbean Data Center Association. Op 16 en 17 april zal hierover een conferentie plaatsvinden op Curaçao. De overheid heeft eerder besloten dat de economie van Curaçao moet worden gediversifieerd om de economische pijlers te verbreden. En een van de belangrijke punten is dat de dataverkeer nu nog in het Caribe via Miami gaat. Dus als je een mail stuurt naar Aruba van Curaçao, gaat het via Miami. Dat zou veel beter kunnen, dat zou veel efficiënter kunnen. En daarom moet er binnen de Digital Hub Americas meer gewerkt met data in het Caribisch gebied. Later, volgende maand, meer informatie daarover. Aanpassing van het aantal fractiemedewerkers. Dat gaat het nieuwe parlement zien dat op 11 mei zal worden beëdigd. De MFK had al eerder aangegeven dat de regeling waarbij elke fractie 2 medewerkers krijgt niet meer van deze tijd is. In de zin dat grote fracties meer medewerkers zouden moeten krijgen. Nou, de MFK heeft dadelijk een fractie van 13 medewerkers. En die krijgen dan net zoveel van 13 parlementariërs. En die zouden dan net zoveel medewerkers krijgen als een fractie van 1 of 2 parlementariërs. Dat gaat veranderen en dat heeft de statenvoorzitter, mevrouw Chiaretti America Francisca, ook verklaard aan de Extra. In de nieuwe situatie, in het nieuwe kabinet, in het nieuwe parlement worden hier veranderingen in doorgevoerd. Prijs benzine en diesel daalt licht. Vanaf dinsdag 1 april daalt het gereguleerde tarief van benzine en diesel op Curaçao. Ook het tarief van elektriciteit daalt. Het tarief van water stijgt licht. Dat meldt de Regulatory Authority of Curaçao in haar maandelijkse persbericht hierover. Een liter benzine kost nu ongeveer 2,10 gulden en wordt bijna 2 cent goedkoper. Een liter diesel kost momenteel bijna 1,70 gulden en wordt ruim 4 cent goedkoper. Dan gaan we naar het bericht geen Curaçao-paspoorten met een X.
Er was eerder deze week discussie over, omdat Nederland heeft aangegeven dat mensen die een X in hun paspoort hebben, dus niet man of vrouw, maar geen genderspecificatie, niet Amerika binnen kunnen komen. Maar op Curaçao, zo heeft de interim directeur van Kranjci aan Extra laten weten, zijn er geen paspoorten uitgegeven aan mensen die een X hebben in plaats van man of vrouw bij gender. Sportveld Koraalspecht opgeknapt. Het ziet er steeds mooier uit. Ik rijd er regelmatig langs en je ziet de verbeteringen aan het sportveld bij Koraalspecht. Nu is ook het gras gelegd, of tenminste, daar is mee begonnen. Dat zal de komende dagen nog verder gaan. Maar het sportveld in deze wijk wordt steeds mooier en wordt binnenkort dan ook gebruikt door de jeugd en door alle andere mensen in de wijk om beter te kunnen sporten. Oud-minister veroordeeld voor luchtdrukpistool. Dat gaat over oud-minister van Financiën Richard Gibson uit Sint Maarten, die onder meer minister was voor de Nederlandse Antillen. En hij is opgepakt vorig jaar op 15 september met een luchtdrukpistool in zijn koffer. Hij kwam van het buitenland en wilde met dat wapen Sint Maarten binnengaan. Later heeft hij nog aangegeven dat hij een vergunning daarvoor heeft. Hij had een brief van toenmalig minister Lewis overhandigd. Maar volgens de rechtbank had hij niet met dat wapen mogen reizen. Heeft hij een jaar voorwaardelijke gevangenisstraf gekregen. Hij heeft een proefstrijd gekregen en hij moet $250 boete betalen. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Bericht uit Aruba, want daar heeft de politie op de luchthaven bij 3 Amerikanen drugs in de koffer aangetroffen. Ze kwamen Aruba binnen en namen hun eigen softdrugs mee. Dat is niet gebruikelijk en de politie heeft ze natuurlijk ook gearresteerd en de drugs in beslag genomen. Dan gaan we naar een bijeenkomst die gisteren werd gehouden bij Contentu over de I Stand in My Power conferentie. Daar wordt de nadruk gelegd op innerlijke transformatie en het wordt met steun van de SER, de Sociaal-Economische Raad op Curaçao, gegeven. En daarmee kunnen mensen tijdens die conferentie meer leren over de innerlijke transformatie, de wijze om dat te doen en ook het belang van mensen om daarover na te denken in eerste instantie. Het is een onderwerp dat niet vaak aan de orde komt, maar daar willen ze met de conferentie een einde aan maken. Viering van de Nationale Dag van het Theater, gisteren op Curaçao, maar wereldwijd was het Internationale Dag van het Theater. En dat werd op Curaçao gevierd bij Cas di Theater, onder meer met muziek. De voorstelling Nancy in Princesa en ook was er sprake van theatrale karaoke. Nou, dat had ik wel willen zien. Het is een uitwerking van een samenwerking tussen Fundación Teatro Bula Banda en het krijgt steun van de Vrienden Loterij Fonds. Albert Schobaar was de artistiek leider en daarmee werd het belang van theater in de samenleving benadrukt. Dan gaan we naar zeer treurig internationaal nieuws, want er heeft een grote aardbeving plaatsgevonden in Myanmar in Azië.
Op dit moment is duidelijk dat er verschillende mensen zijn overleden, verschillende werklieden, maar er liggen nog tientallen mensen onder het puin. Het werd onder meer gevoeld in de Thaise hoofdstad Bangkok. Maar het epicentrum van de beving, met een kracht van 7,7 op de schaal van Richter, lag in de buurt van Mandalay. Dat is met 1,2 miljoen inwoners de op één na grootste stad van Myanmar, het voormalige Birma. Er zijn veel gebouwen ingestort en er is nog heel veel onduidelijk. Er is ook onder meer een wolkenkrabber in Bangkok ingestort en er is een brug in Myanmar ingestort. Er zijn noodtoestanden in veel gebieden in Thailand en Myanmar afgekondigd en het is een hele chaotische situatie. Ook op de beelden ziet u de kracht van de aardbeving die tot in het zuiden van China werd gevoeld. Er is schade in China aan huizen en ook daar zijn mensen gewond geraakt. Dus het is over een geografisch heel groot gebied zijn er slachtoffers gevallen. Dus zoals we al het nieuws voor u in de gaten houden en dat doen we graag. Tot de volgende keer. Tot ziens. Dag.